Hallo, welkom bij weer een nieuwe video. Deze video gaan we beginnen met het koken van een receptje voor het avondeten. Dus als er iets is wat jou niet interesseert en je wilt gewoon het schoonmaken zien, dan heb ik hoofdstukken toegevoegd in deze video. Dus dan kan je dat gewoon skippen en doorgaan naar het schoonmaken. Veel kijkplezier! Hier ligt wat we nodig hebben. 2 ajuinen, cheddarkaas, ik gebruik van die smeltkaas en ik heb hier 4 plakjes liggen. 2 wortels, 75 ml melk, een halve kilogram gehakt, 250 gram erwten, een halve kilo aardappelen en 1 eetlepel bloem. We beginnen met het preppen van de groenten. Dus we schillen de aardappelen, we schillen de wortelen. Daarna gaan we de wortels ook raspen. De ajuin gaan we in stukjes snijden. En dan is het eerste wat we gaan doen, puree maken. En het recept wat we eigenlijk aan het maken zijn, dat noemt een shepherd's pie. Dus dit is een ovenschotel met puree, gehakt en groenten. En kaas erbovenop. Ik heb het al een paar keer gemaakt. Het is heel eenvoudig en lekker. Please don't go. I'd rather have you stay in. Feel better on the weekend. Give my life a better meaning. Let me stay where I'm in phase. I feel better on the weekend. I feel better on. Woeps, blooper! Onze aardappelen zijn aan het koken voor de puree. Dus dan kunnen we beginnen met het gehakt te bakken en nadien ook alle groenten toe te voegen. Doe niet zoals mij, gebruik geen metalen lepel om te roeren in een pan met een anti-aanbaklaag, want je wilt die niet beschadigen. Je moet eigenlijk een houten of een plastieke lepel gebruiken daarvoor. En wie laat er nog koud water lopen als je kokend water moet afgieten? Aan de puree voeg ik nog melk, boter, peper, zout en nootmuskaat toe.
puree mogen we nu even opzij zetten en dan voegen we nu gewoon nog de wortels en de erwtjes toe aan het gehakt mengsel. En daarna kunnen we het in een ovenschaal doen en in de oven zetten. Ik wou dat ik een grote kastrol gekozen had om dit mengsel in te maken, want roeren in deze pan met zoveel groenten en gehakt erin, er valt van alles langs de pan uit. Maar in elk geval moeten we dadelijk ook nog blussen met onze bouillon. Lose control, get away. I feel better on the weekend. Je mag alles nu laag per laag toevoegen in een beboterde ovenschaal en de puree gaan we mooi verspreiden. Daarna doe ik nog wat kaas erbovenop. Dit moet dan nog een half uurtje in een oven van 200 graden. Ik heb jammer genoeg geen beelden van hoe dat het uit de oven kwam, want ik moest met spoed naar de dierenarts voor Jette, onze hond, want zij had een halve chocoladewafel gegeten. Die jammer genoeg nog op de salontafel lag. Die was dan verpakt. Die zat nog in het plastiekje, maar zij heeft die er toch uitgekregen en opgegeten. Dan de keuken. Die ga ik eerst opruimen, de vaatwasser vullen, die aangekookte pan, die ga ik laten weken met water en afwasmiddel. Eerst haal ik alle vuile vaat uit de gootsteen en daarna ga ik de gootsteen schrobben en nadien aan de afwas beginnen. Ik weet dat sommige mensen de gootsteen schrobben na de afwas, maar dan heb ik het gevoel dat ik aan het afwassen ben in vuil water. Dus hoe doen jullie het juist? Wie van jullie heeft er nog zo'n zwarte granieten gootsteen? Want ik heb al een beetje spijt van onze keuze om voor zo'n pombak te kiezen, omdat ja, je hebt eigenlijk altijd wel kalkvlekken. Dus ja, ik droog hem tegenwoordig echt altijd goed af, dat er geen water achterblijft in de gootsteen. Maar eerlijk gezegd, ja, je blijft toch wel kalkvlekken hebben. Dus ik weet niet of jullie een tip hebben hiervoor. Mensen die ook zo een gootsteen hebben, dan mag je mij dat zeker laten weten. Try to find myself again, but life is one big riddle of the future and what's been. Guess it's the way it goes, and I will never know why you let me go. Look to the left, look to the right, nothing can stop me in the night, like I am leaving all the bad stuff and trying to remain so strong.
strong. I know it's good if I'm alone. I got it, I gotta go, go, go. Running to better times. Go, go, go. From my emotions I'll go, go, go. Dus hier ben ik gewoon eigenlijk alle aanrechten, de etentafel, de salontafel aan het afvegen. Eerst met nat en dan met droog. Eerst neem ik sowieso ook met droog gewoon alle kruimels weg. Dat doe ik gewoon met de hand. En dan ga ik hier nu de placematjes afvegen. Dat linkse wat je ziet liggen, dat is geen placemat. Dat is een herbruikbaar stuk bakpapier. Maar dat krijg je niet meer helemaal proper. Dat blijft altijd zo vuil. En dan van tafels vegen over naar stofvegen. En het is vandaag echt stofvegen op een super grondige manier. Zelfs de poten van de zetel en de onderste pootjes van de kasten, alles wordt afgeveegd. Eerst met droog en nadien met nat. Look to the left, look to the right. Nothing can stop me in the night, like I'm leaving all the bad stuff and trying to remain so strong. I know it's good if I'm alone. I got it, I gotta go, go, go. Running to better times. Go, go, go. From my emotions I'll go, go, go. Running to better times. To better times. To better times. Een tip als je je tv met nat wilt poetsen, is om dat echt alleen met water te doen. Want ik heb het ook al eens met allesreiniger gedaan, maar toen kreeg ik allemaal vegen op het beeldscherm. Dus toen heb ik het meermaals met water moeten doen om het eraf te krijgen. Dus dat was even paniek. To the left, look to the right. Nothing can stop me in the night, like I'm leaving all the bad stuff. Go, go, go. Running to better times. Go, go, go. From my emotions I'll go, go, go. Running to better times. To better times. To better times. Hier kan je echt aan mijn gezicht zien dat ik er genoeg van heb, maar we blijven gewoon gaan. En dan die stoffen lampenkap, die is echt al minstens een jaar niet meer gepoetst, om eerlijk te zijn. Ik heb het eerst geprobeerd met de stofzuiger, maar dat was niet zo effectief. Maar met de lintroller heb ik het echt heel schoon gekregen. Dus dat is een tip voor jou. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me. Als ik aan het afstoffen ben, verwijder ik ook steeds dode stukjes plant. En nadien stof ik ook de bladeren van de plant af, want die vangen veel stof. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are the solution. You are the solution. Everything I needed. Never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are. Voor iedereen die het nog niet weet, stofvegen is mijn minst favoriete klus. Echt gewoon vervelend om alles wat op je kast staat te verplaatsen, af te vegen, terug te zetten. Ja. You are the solution. You are the solution. You are the solution. I just wanna look into your eyes. You know you make me feel like I'm alive.
beetje jammer van de lichtinval hier, maar dat is niet altijd makkelijk omdat we zoveel grote ramen hebben. Maar hier ga ik gewoon nog de tafelpoten afvegen en ook de poten van de stoelen. En dan zien jullie zelfs hoe vuil dat de duster is. Niet te vergeten dat ik die tussendoor regelmatig ben gaan uitkloppen buiten, maar dus toch zo vuil. Shooting me with words, but I won't let them bruise. Even though it hurts, I won't show it to you. 'Cause it will ricochet, I won't let it bite. I will look at you and tell you that I'm alright. Like a ricochet, it will come back to you. Let me tell you, no, because my eyes are open, your words will. Voetstoepjes hang ik altijd te drogen op het droogrek. Ik heb het gevoel als ik ze in de droogkast droog dat ze minder vocht opnemen. I don't know how you fall asleep at night, knowing that your words are hurtful, it's just. Dit is een boodschappenshoplag van de Lidl. Dat is het overzicht en dan zullen we even van links naar rechts gaan. Maar ik ga niet alles benoemen, gewoon. Kijk, deze banaan is al afgebroken. Dat is eigenlijk aan de kassa gebeurd. Ik dacht, zou ik er iets van zeggen of niet? Maar ik dacht, laat het gewoon zijn. Dit heb ik nog nooit gegeten. Dat wou ik eens proeven. Ik heb wel al surimi gegeten, maar deze zijn zo in garnaalvorm. Ja, dit zijn die proteïnepudding. En ja, een soort van proteïne-yoghurt-achtige toestanden. En dit is zo een proteïne-drink. Maar, niet dat ik dat gewoon zo drink. Maxim drinkt dat wel gewoon zo. Maar ik doe dat in mijn koffie. En zeker in mijn ijskoffie. Dat is echt lekker. Dan krijgt dat nog zo'n vanillesmaak. Glutenvrije pasta. Ja, en dit is van die vegan tortellini. Ik dacht, ik ga dat eens proberen. Dat was precies ook nieuw in de Lidl. Room die gemaakt is van havermelk of zo, ja. Dat is voor een vegan optie van room. Maar dat hadden ze toch nog niet, zover ik weet. Ja, en hier gewoon appels en appelsine